Super! Eerste las van de nieuwe rolgolf. En met deze las zijn de twee helften aan elkaar gemaakt. Bijzonder momentje. Maar ik denk wel dat we nog een boel meer lassen nodig hebben voordat deze twee helften aan elkaar blijven plakken. Wat een klein autootje. Hij zit aan elkaar gelast. Deze golf is nog wel een stukje korter als de eerste rolgolf. 10 centimeter scheelt nog wel. Die zorgen ervoor dat de rolkooi niet krom gaat als die auto op zijn kop ligt. Het is wel een beetje lastig met in- en uitstappen nou natuurlijk. Maar ja, als die rolkooi in uw gezicht zit te vouwen, dan is het ook lastig uitstappen. Hier is de rolgolf. We gaan hem testen. Het is net een achtbaan, zonder baan. Zo, dat wou ik maar zeggen. Een achtbaan zonder baan. Ik vind succes.